Treeske, zoals de kerk in Boekel vlakbij Zwalmen wordt genoemd, dreigt binnenkort in de kou te staan. De kachel van het gebouw is oud en het gaat het langzaam begeven. Om nu geld binnen te halen voor een nieuwe kachel was er vandaag een sponsortocht van mensen die de kerk een warm hart toedragen. Pastoor Neerkes heeft de sjaal alvast omgedaan. De kachel doet weliswaar nog trouwe dienst, maar het is de vraag hoe lang nog. Na vele tientallen jaren begint de verwarming tekenen van verval te tonen. Aangezien de erber in de maand is en de dagen guur beginnen te worden, is het tijd voor actie. Nou, we gaan vandaag naar Kevelaar toe. Vanmorgen zijn om 6 uur de bedevaartgangers vertrokken, de lopers. En vanmiddag om 1 uur gaan de fietsers. Vanavond om 6 uur verzamelen wij ons. In Kevelaar zullen we samen het afsluiten. En iedereen kan sponsoren per kilometer om zijn bijdrage te geven. Treeske, zoals de kerk liefkozend wordt genoemd, kan op veel steun rekenen van de ongeveer 900 inwoners van Boekel. Naast de sponsortocht is er eind november een veiling. En de bejaarde vrouwen uit het dorp zijn sjaals aan het breien. Een aantal kunstenaars van de Boekel zijn aangesproken om een kunstwerk in te leveren. Zwalmen Boekel is een hele creatieve gemeenschap. Pottenbakkers, schilders, kunstenaars, creatieve mensen, glasmakers, van alles. Alle hulp is dan ook nodig. Een nieuwe kachel kost ongeveer 35.000 euro. Geld dat de parochie voornamelijk zelf op moet brengen. Ik ben nog niet bij de bisschop persoonlijk geweest. Monseigneur, van harte aanbevolen. Ik zou u de komende week bellen of schrijven. Maar normaal gesproken, het bisdom kan wel iets financieren. Maar het grotendeel komt voor de parochie zelf. En exact op tijd staan de fietsers letterlijk te popelen om een reis naar Kevelaar te beginnen. Tot het bedrag is opgehaald zal de kerk het met deze symbolische kachel naast het altaar moeten doen. Die in ieder geval de pastoor warme voeten bezorgt. Tot eind november tenminste, want dan wordt ook deze allesbrander geveild. Om Trees een warm hart toe te dragen.